morning. Gouden plakje. Nou, dit is toch wel lekker wakker worden. Het is gewoon bloedheet. Het is gewoon bloedheet, zegt ze. Daar zit Sal in de korte broek. Ik heb al met mijn hoofd de schaduw opgezocht. Oh, Ik denk dat het luifeltje er nog voor moet. Maar met de middag zit hij erboven, hè. nou, met je blote voetjes in het gras. Zeg hij, ik krijg hem naar de boter. Nee. Met de blote voetjes in het gras. Nou, maar ik ga Eppie even pakken. Eppie, douwe Eppie. God, nou is die weer. Kleine Eppie ga ik even pakken. Ja, dat zeg ik. Ja, dat is een andere app. Dat is ook Eppie. En we gaan eerst even Eppie pakken. Ik denk dat ik zo wel mag smeren. Hij zit de benen de rol onder staan. Nou, hier weer zo'n smeerderd. Smeerde je. Daar ben je. Is het gras droog? Nee, een beetje klammig. Oh, en dan zo nog wel hebben. Dan zijn we de fietsladers vergeten. En ze zitten niet helemaal vol. Ik zal als ik weer ben gelijk één in de bus gooien. Dus dan kun je niet onbeperkt fietsen. Nee, die van je moeder is net iets 40% of zo, of 45%, die van mij 60%. Oh jee. Heeft niemand toevallig iemand zo'n fiets, zie je? Oh nee, dan moet ik even rondkijken. Dat zal me niks verbazen. Nee, dat weet ik. Ja. Moet je even kijken waar we op laten gaat jetten. Gewoon, Daarom. Ik zal Douwe eens even opzoeken. Eppie. Oeh, dikke koeken. Waar is die gebleven? Waar de deur dan? Daar. Daar is Eppie gebleven. Hoppatee. Ik weet het. We hebben een makkelijker machientje. Die is leuk en lekker. Nou, daar zit al mooi in het zonnetje. Die gaat straks toch de hort op. Kijk maar goed, hij is op een rode tafel hebt. Wat dan? Ja. Nou, die smuk. En die was er nogal zo tegen. Hoe mooi was tegen, ja. Ja. De AC aan. Daar gaat hij. Denk ik. Ja. 470 wattjes. En hij begint te lopen. Het is echt barmie de parmie. Een lekker filetje. Ja. Dat denk ik. Of die lekker is, dat weet ik niet zeker. Ik denk het wel. Maar meestal wel. Nou, daarna heb ik lekker broodje ei. Ik had thuis nog gekookte eieren, dus die had ik even meegenomen. En met Dan heb ik lekker een broodje kaas. Nou, eet smakelijk. Dank je. Essen. Ja, je ook. Nou, ik zal daar eens even heen lopen. Aan het einde. Ah, dit is ook wel een fantastisch plekje hier hoor. Een haventje. Nou goed, hij moet wel een stukje rijden of varen voordat hij op de Kuilaar is. Maar ze gaan hard, ze gaan zacht, dus een half uurtje is hij onderweg. Daar gaat hij. Oh, Daan die zuist over het vlakke water. Toch niet? Dan even de andere trip proberen. Oh. Is dat beter? Dan moet je die pin niet laten vallen, hè? Nee,
al vaker gedaan. Waar? Getrimd. Nou, anders getrimd. Nou. Nou. Poging nummer 2. Kan het veel verschil maken? Ja, dat kan wel, ja. Nou, hopen dat het De volgende keer krijg je zo'n elektrische. Die maakt nu zoveel lawaai. Daar is hij duidelijk niet mee eens. Er komt niks elektrisch, alleen het fiets. Oh, hij komt alleen het fiets elektrisch. Lekker varen, lekker vrij. De Friese meren maken daar altijd blij. Nou, on your bike zou ik zeggen. Ja, zal ik eerst de deur maar even dicht doen? Ja, dat is wel handig. Oh, je wc-raam staat ook nog helemaal open. Oeh. Wij doen altijd, hoe mooi weer of het ook is, altijd gewoon het dakraam dicht. Het is ons te vaak overkomen dat je weggaat en dat er toch een bui komt of regen. Nou, maar het kan mooi zo met het luifeltje. Ik heb me ingesmeerd. Ja, Ja. Dat moet ik alleen even zien, want heb ik klein geld. oh, dat weet ik niet. Jawel. Telefoon in de houder. Ik heb mijn fietstassen er even afgehaald. Dan wordt mijn fiets gelijk een stuk sportiever van. Ja, dan kun je nagaan wie er straks kan slepen met spul. Je hebt toch een rugtas? Oh, En die wie doe- moet je op de rug hebben dan? Ik heb 2 rugtassen. Oh, nou oké, nagaan. Ik heb sowieso al een rugzak. Goedemorgen. Schipper, mag ik overvaren? Maar ga je er vandaag langs? Ja, een beetje naar Workum. Naar de markt. Is de markt? Ja. Oh, is dat zo? Nou, hebben we weer geluk. Ja. Oh, je kan ook gewoon scannen dus. Oh, dat is handig. Hij gaat al. Nou, dan scan je even. Ja, en dan kan ik gewoon scannen en dan... Ja, je kan het met de app van je bank doen of ook gewoon met de camera van je telefoon. Het is in ieder geval sneller als zwemmen. Ja, dat is waar. Nou, vakkundige schipper. Nou, dankjewel. Geen probleem. Tot vanmiddag. En tot vanmiddag. Doei, doei. Doei. Hallo. Goedemorgen. Goedemorgen. Hoi. Hoi. Nou, dat was wel leuk hè? Ja, hartstikke leuk. Skipper, mag ik overvaren? Kijk wat ik ga rechtsaf. Je moet recht vooruit kijken, niet naar de stuur. Kijk, een ei. Nog Eén, één. één. Nog één. Zouden Ja. ze die geplunderd hebben? Dat denk ik. Doe die vuile rot extras. Mooi voor fietspad, die gaat onder de grote weg door. Via knooppunt een route. Fiets je zo langs het water. Workum binnen. De passantenhaven. Ja, dat is met ons altijd hetzelfde. We denken, oh dat is leuk en we komen altijd in de woonwijk uit. Je fietst toch mooi langs het water hier? Dat was op Urk. Hier? Ja. Ja. Dat is allemaal nieuwbouw hier. Workum watersport. Ja. Dus, nou, fietsjes aan het slot. Dat was een of ander zomerfestival. Nou, zomers is het. In Workum. Nou, broodjes halm was heerlijk. We hebben er niet wat van gevuld, maar wel een foto van gemaakt dus.
Ja, ik had een, wat was het nou, een curry tomaten linzensoep. Ja, die was ook lekker. Nou, boodschapjes weer binnen. Klein beetje boodschapjes, iets voor de barbecue nog, voor de kop. En dan fietsen wij maar eens weer richting de camping. Ga je er daar af? Daar is het zo druk. Dan moet ik denk rechts, hè? Nee, links. Links? God, dat heeft een oriëntatievermogen van een Van een visstick fietstas. inderdaad. Ja, misschien kan je ook wel hier rechts en dan langs de grote weg heen, maar dat weet ik niet zeker. Een klein bruggetje. Ja. We zijn nu hier. Dan moeten Ja, we we gaan hier gewoon rechtsaf. Hier gaan we rechts en dan Ja. kom je daaruit bij knooppunt 4. Dat wist ik. En dan gaan we door naar 6. En dan had ik net gezien, toen we hierheen fietsten, dat er onderweg een of andere ijsboer was. Ja. Ja, en hij wil ook nog rood worden. Welke, die witte? Ja. Ja. Nou, Helene was nog gesport in Workum. Mij hadden ze niet gezien. Ik vind het trouwens wel raar, want op mij kijk je niet zomaar omheen, dus ik was geen moment bij haar weg. Nou ja. Het pontje. Je moet wel gas anders dan kom je er niet op. Het pontje ligt aan de andere kant. We moeten wachten. Nou, zo zie ik de lol toch ook niet van in. Keer ben. Nou, dan komt hij aangevaren. Dit is het echt wel moeilijk te drogen. Zo, wederom aangekomen bij de caravan. Alwaar het eigenlijk een bloedje warm is. Er is nog een caravantje aangekomen daar. Een paar Duitse meiden die willen naar bed vallen. Sascha? Ja. Ik zeg tegen Daan, wil je ook een krukje onder je voet? Och meisje, lekker toch? Net of ik het al met hem heb. Maar Kijk, hij zit ook best zo. Gelegd ja, onder de tafel. met die schimmelpoten bij je. Gewoon echt lullen. Hij heeft er wel een beetje raar uitzien. Jouw voeten zien er ook niet mooi uit hoor. Oh, die gaat helemaal nergens over. Als het wel geweldig van komt. Ja, echt. Nou, ik ga even wat vlees pakken. Ja, hier is nog niet zo ver, hè. Maar ik kan het vlees wel... Oh, dat is echt wel goed, dat staat er mooi op. Een zalmpje voor mevrouw. Ja. Ja, ik was een heel stuk. Ik zag een video over die zaal, maar elke man is zo goed dat het rond was. Allemaal peksel, heel veel kleurstof. Niks is Oh ja. dus daarom ga ik maar gewoon voor een echt Hollands tartaartje. Ze zeggen ook dat groente en fruit gezond is. Maar je daar te veel van eet, Ja. is dat ook niet gezond. Nee. Oh, nee. Heiße vis. Het
afwasstation. Je kunt hier ook zo het kanaal gooien. Ja, het kan allemaal. Ik weet alleen niet waar je kan afwassen. Ik ook niet. Ik heb eigenlijk geen idee al. Ze daar ook bij de mannen en vrouwen. Ja, dat zijn douches volgens mij, maar... Ik denk hier. Dat denk je. Ja. Ik denk het niet. Ja, ik denk het wel. Ik denk het wel. Toen is het van die piepie. Zie je? Oh ja, toch wel dan. Ja, hoi. Finito. Finito, finish. Nou, kom jij maar eens even naar de haven, zegt hij. De boot deed niet meer. De gasklep ging niet open. Zie je wel dat ik gelijk had? Nou. Zal wel wat losgetrild zijn, denk ik. Als het goed is, komt hij daar zo achter de driesweg. En dan gaan we er eens even naar kijken. Moest je bijna roeien. Ik kan er zo gas geven. Zo. Ik had al zo'n gevoel, want de helft van het gas deed ook al niks. Oh. Nou, maar ga eens weg dan. Moet ik er nou kijken? Kijk, deze was al losgetrild. Ja, dat kan, ze kan losgetrild zijn. Nou, dan hangt inderdaad wat iets losjes aan. Nou, even op onderzoek uitgaan. Nou, de stelschroefjes daar, die is helemaal losgetrild. Dus dat is het probleem. Nou, gaan we eens even alles weer op de plek zetten en vastmaken. Daan haalt gereedschap op. En dan moet hij het zo weer doen. En nou, hij loopt weer. Stationair ook maar even bijgesteld. Hij loopt. Heb je gelukkig gedaan? Ik hoop dat ik harder ga. Haha, nou gaan we zien. Ik zei al, hij moet harder klikken. Ja, nou we gaan het meemaken. Wat doe je toch? Kleuren? Een soort van kleuren. Ik doe eten, chips eten. Oh, heet dat chips eten? Wat is het? Haakpatroon? Centengle. Een wat? Centengle. Centengle? Ja. Wat is Centengle dan? Het is gewoon dom wat neerzetten. En dat doe je zelf? Ja. Oké, nou ja, dat zal. Als je het maar leuk vindt. Maar ik had laatst op de beurs had ik een klein boekje meegenomen. Ik dacht, dat is wel handig voor in de trein en zo. Kun je gewoon in je tas doen. Ze gaan ook elke week met de trein. Dat is 1 keer per jaar naar de beurs in Utrecht. Ik ga vaker. Dat is niet. Wel. Hoe wordt het daar? Naar de beurs in Utrecht. Nou, naar de beurs in Utrecht, dat is het waar we met de trein doen. Zal ik eens even die verlichting uitdoen? Ik kom vaker bij de beurs, hè. Ja, maar dan ga je niet met de trein. Ik ga ook wel eens naar de Creadoe en zo. We hadden nog kaas uit het pakket per hand gekregen. Voor het opzetten van de voortent. Lekker walnoot. En iets met pepers. En ik weet niet meer wat het was. Deze vind ik niet zo lekker. Niet? Nee. Oh,
Oh, nou dat was hij weer. Walnoot vind ik toch heerlijk kaas. Volgens mij is het flikkeren nu wel weg, hè? Even een ongezellige verlichting aan, maar dan kunnen jullie ons tenminste zien. Ik had het over de kaas, Hans. Ja, nee, ik niet. Dus Oh, dan ga je zo slapen. ja, en dan hoop ik dat ik vannacht beter slaap als afgelopen nacht. Oh, ik Ze hebben zeg me echt waar, ze hebben me overal gestoken. It wasn't me. Dat moet je zien. En Nou. mijn andere been is nog erger. Nou, ik wil zeggen, ik moet dat nog allemaal zo bij mij hier dan. Met die, En, met die smoksbenen. nou, en toen en dan hoor je... Nou, ik heb de lamp weer aan. Ja, maar je hebt spul van... Ja, maar daar mag je zelf niet bij liggen. Nou, Frans, ik heb vanavond even gespreid gehad. Oh, dat is al gebeurd. Ja, dus als het goed is zijn ze allemaal dood. Nou, liggen wij man ook door in de kar. Nee, ik heb toch weer gelucht. Oh ja. Ik hoor er helemaal niks van. Nee, ik ken de tekst niet. Dat is ook zo'n mooi liedje. Weet ik niet. Dat vind ik wel. Wijzen die sterren. Dit is het betere werk. This jaar, de Creedence Clearwater Revival. Oftewel, John Fogerty. Ja. Ik ben helemaal John Fogerty fan. Ik ben een paar keer geweest, super gaaf. Echt super gaaf. From a jack to a king. From loneliness to wedding ring. Nou, met de ketsklanken op de achtergrond sluiten wij deze video dan maar af. Dus vanaf camping Het Gouden Plakje in Gaastmeer aan het einde van de wereld, want dat is hier. Ja, Ja, in Balk hebben we ook een einde van de wereld. Maarten weet wat ik bedoel. Ruis ook. Ja, nee, maar Balk was het officiële einde van de wereld. Want er is het einde weg en er is niks meer. Het einde van de wereld is daar. Nou, maar ik heb het einde van de wereld 2.0 gevonden en dat is hier. Dus het is helemaal aan het doorlopende weg van 3 kilometer. Het is hier serieus rustig. Dus als je van rust houdt, is dit een geweldige camping. Geen autoverkeer, helemaal niks. Boeren zijn wel zenuwachtig nu, maar ze zijn druk aan het gras maaien en aan het schudden, want het is mooi weer. Dus, Ja, geef ze zon gelijk. vanavond waren ze aan het oprapen, zag ik, dus die waren aan het opruimen. Maar voor de rest is het hier heerlijk rustig. Nou, na wat strubbelingen met Daan zijn matrasje, die ligt hij ook in de tent, dus die zal wel lekker koestend, lekker slapen. En wij sluiten dan deze video zometeen ook maar af. Dus. Ja. En dan morgen belooft weer een mooie dag te worden. Is het zondag, eerste Pinksterdag. En dan gaan we wel kijken wat de dag ons brengt. We beginnen morgen vroeg met ei. Een gebakkeitje. Hoor ik net. Dag. Morgen ook eieren bakken. Morgen gaan we eieren bakken. Dus, Spek meegenomen uit reizen dus. Nou. ja. En gewoon brood dus. Stoeten met spek en eier. We sluiten hem af. Ik zou zeggen bedankt voor het kijken. Tot ziens. Tot de volgende keer van kamperen op camping. Doei, doei, doei. Gouden Plakje. Doei doei.